Je suis venu à mes traits. Ik ben aan mijn trekken gekomen. Er zijn nog twee coryfeeën over. Wij stijgen. Wij komen nu naar aan Wim Sonneveld. Ik zie dat Wim Sonneveld iets wil zeggen, maar dat mag helemaal niet. Nee, ik mag niks zeggen. Wat jammer, hè? Je bent bekroond in de sector Nederlands cabaret. En speciaal voor de plaat Doe eens wat, meneer Sonneveld. Dat hebt u ook gedaan. Een van de weinige cabaretplaten die ik bezit. Dat lied Katootje en die drie schuintamboers, die hebt u onvergetelijk gemaakt. Ik wou daar toch iets serieus van zeggen. We kunnen niet als... Ik dacht, er zijn twee manieren waarop een artiest van het kaliber van Sonneveld creatief kan zijn. Hij kan namelijk zelf liedjes maken, teksten, melodie, zoals zijn voorgangster en zoals hij ook zelf ontelbare malen gedaan heeft. Maar hij kan ook een oud vergeten liedje, wat al lang begraven is, waar eeuwen aarde op ligt, dat kan hij opspitten. En niemand ziet er wat in, het zijn wat dorre takken. En dat is nou de magische kracht van die hand. Die heeft dat sprokkelhout aangeraakt en dat is opeens gaan bloeien. Daar kwamen blaadjes aan, bloesem, vruchten. En zo is dat lied Katootje, die twee schuintamboers, het waren er drie. Dat is weer ons bezit geworden. Het was van onze bedovergrootvaders. We zijn het kwijtgeraakt en Sonneveld heeft het weer teruggegeven. Het is een enorme prestatie. Het is niet iets nieuws brengen, maar het is iets ouds oppoetsen. Daar is een veel groter kunstenaarschap voor nodig. Dat wil ik nog even zeggen. Ja. Dus vorig jaar... hebt u het zelf gedaan, meneer Sonneveld? U bent natuurlijk een beetje schalks geweest, hè? Daarom doe ik het nou, om dat weer goed te maken. Meneer Sonneveld, u hebt een heerlijke naam, dat wil ik even opmerken. Wim is natuurlijk weer gewoon. Zoveel Wims, met Sonneveld. Dat is prachtig toepasselijk op u. U schijnt licht over een veld, Nederlandse polders, die wat grauw zijn. En dat is een gave, daarom moet u niet hoogmoedig worden. Net zo eenvoudig blijven als ik, maar u hebt intussen een kasteel gekocht in Zuid-Frankrijk. Ik heb er zelf vijf. Nou, vind ik het eigenlijk jammer dat u naar Zuid-Frankrijk bent gegaan. Ik begrijp wel waarom. Het is hier voor een man als u, die eigenlijk gallisch is, lichtvoetig, mousserend, is het moeilijk uit te houden. U hebt een Latijnse geest en u zit hier onder die lage wolken. En ik begrijp dat u naar beneden bent afgezakt. En ik vind het ook goed dat u daar uw accu oplaadt, als u maar goed begrijpt, dat u hier moet schijnen. Begrijpt u wel? Hier moet uw zon zijn. Ginds mocht u opladen. Wilt u dat doen? Ik zou het doen. Vindt u nou genoeg, ja? Ja, ik vind het best wel. Ja? Ik vind het zelfs heel goed. Nu. Ik heb u eigenlijk erg prezen en dat heb ik ook werkelijk gemeend. Nu mis ik er één. Ziet u dat? Want er komt nog Marlene Dietrich. Nou, zal ik de mijne dan maar geven? Kijk. Dankjewel. Dames en heren, ik weet niet of er mannen in de zaal zijn die zich kunnen verplaatsen in mijn situatie. Ik vind het eigenlijk zo verkeerd dat ik Marlene Dietrich vraag hier te komen. Ik doe dat nog niet hoor, maar ik vind dat eigenlijk een beetje onbeleefd. Weet u wel? Zo'n vrouw, daar hoor je naartoe te gaan. Ik weet dat ze nu in het halfduister achter de coulissen staat en ik had zo graag die Edison alleen aan haar op.
Ik vind het natuurlijk leuk als u er bent, maar ik... Maar voordat ze verschijnt, wil ik iets vertellen. Wat geen anekdote is, wat werkelijk gebeurd is. Ik zat dus in de bioscoop. En daar werd een film van Marlene Dietrich vertoond. En ik genoot natuurlijk. En naast mij zat een heel oud mannetje. Hij loopt te zuchten van de verrukking. En opeens stookte die man me aan in het donker. Dat is werkelijk gebeurd. En die zei toen uit de grond van zijn hart... Had mijn vrouw maar één zo'n been. En dan vind ik haar zo verschrikkelijk aardig. Ook zo bescheiden. Niet alles ineens willen hebben. Maar gedeeltelijk. Het was tactisch was het niet. Zijn eigen vrouw zat naast hem. In de pauze ging het licht aan. Ik heb toen nog even gekeken. En ik zag er ook geen been in. Ja, dames en heren. Als je Marlene Dietrich ziet, dan is dat af voor iedereen. Maar behelpen geblazen niet meer. We zijn natuurlijk allemaal heel tevreden, wat zullen we nou beleven? Maar als je zo'n vrouw op het scherm ziet, dan denk je onwillekeurig, laten we toch tevreden blijven. Maar dames en heren, nu moet ik de stoute schoenen aantrekken. Zij spreekt 7 talen, waaronder Japans. Dat is mijn sterke taal. Maar ik ben bang dat u dat niet volgen kunt. Ik kan ook Duits spreken, ze spreekt ongelooflijk veel talen en ik dacht mij Engels te kiezen. May I ask now Marlene Dietrich to give us the everlasting joy of her brilliant and dazzling appearance. I'm not one of those who detest the German language just because the Germans did not behave very well during the last war. I think this is a childish attitude and a narrow point of view. It's a beautiful language in spite of all that has happened, and you have proved that in your early songs. And moreover, it is your native tongue. And the most important argument, of course, is that it is the language of Scheveningen. But I'm told that it is perhaps a better policy to speak to you in English. The language that is like an eel slipping out of your hand, according to Mr. William Cann. Because you have got the American nationality, and because it was in that language that you have sung to the Allied forces during the war, a great performance. And I should like to add that for such a frail and delicate woman, it was an act of bravery and perseverance. Day after day and night after night, in the most unfavorable circumstances, you have given millions of soldiers who were to become our liberators your help and sustainment and the secret of your charm. You are not only a great artist, you are a great woman. And when I offer you this little man, it is with the humble thought that you have thousands of those little statues in your rooms. But it is the only way in which we can express our gratitude and admiration. Therefore, I should like to be very short, because you don't need any praise at all. So let us end with the wish that you will give us a last song, closing this evening
in the most impressive way that can be imagined. Well, I give you now my own little step.